Nou Kees, welkom in Assen. Drukke tijden komen eraan volgens jou. Een nieuwe single. Je bent bezig met een nieuw album. Vertel er eens iets over. Ja, ik heb de vorige single was Souvenir. Dat was een romantische ballad. En we hebben nu echt een uptempo zomers uptempo song uit. Getiteld Kom dansen bij mij. En nou, echt een heel leuk nummer. En, hij is net een week uit. En hij is bijna 4500 keer bekeken op YouTube. Dus ja, ik ben heel erg blij mee. En ja, je moet altijd maar afwachten natuurlijk. Nee, ik heb het clipje natuurlijk uiteraard bekeken. Je danst er zelf ook in. Ben je iets van dansen? Heb je daar iets mee? Nee, ik ben geen danser. Ja, weet je, het mooie ervan is, het is een quickstep. En iedereen is daarmee verbonden, want iedereen kent zijn eerste danslessen nog en zo. En daar is het een beetje op geënt. En ik sprak een meisje waar ik vroeger mee afgedanst had. En die zei van, misschien eens een keer een leuke plaat maken over stijldansen. En toen kwamen we op dit idee. En dat is, met Marcel Visser hebben we weer een stuk van het album. Want dit is eigenlijk het tweede nummer van mijn album wat de komende tijd uit gaat komen. Ik ben er heel blij mee om met die jongens te mogen werken. En we hebben iets van 9 stukken nu opgenomen. En er komen er 12 op. En de derde single ligt in principe nu ook al klaar. Het hangt natuurlijk vanaf hoe lang deze door gaat lopen. Maar we verwachten hier best heel veel van. Want nogmaals, het is geen ballad. Een ballad is wat moeilijker. En dit is wat breder, denk ik zelf ook. En wie heeft het nummer geschreven? Mary Jane en Kees Tel. Oké. En daar werk je vaker mee samen? Dat is mijn vrouw. Mary Jane is mijn vrouw. En Kees Tel heeft de arrangementen gemaakt van alle nummers. Wereldje is klein, hè? Ja, precies. Ga je nog op vakantie? Nee. Nee, niet met, ik heb net een nieuwe single uit en dan kan ik niet zeggen van ik ga nu weg. Nee, ik moet nu echt aan de bak. Dus een drukke promotietour. Ja, zijn we heel druk mee bezig. Ja, klopt.